Dag Fried. Dag Pim, hallo. Hallo. Ik moet even kijken hoe het werkt met de screen, want ik heb nu een screenshare. En dat is de hele beeldscherm. En vorige keer ging dat helemaal mis. Ik kon niet meer terug inkomen in het screen. Oh, ja. Dus misschien, ik moet even kijken of ik dan wat ik moet doen. Want we gaan gewoon niet meer met video's. Wacht even, ik zie attendees. Ik moet even. Ja. En John Wells. Nou, ze zijn er weer. Geweldig. Hallo John, welkom. Hallo, hallo. Hallo, Hallo Balis. John, en hallo Mark, en hallo Dan. Welcome. Thank you. I listened. I don't speak very much. We try it now like this, that we first tell something in Dutch and then we translate it in English, because the Netherlands and Belgium are very used to speak English. Angelo. Pim, kan ik jou co-host maken? Ja, doe maar. Ik heb het de vorige keer ook gekunnen, dus we gaan ervoor. En ik moet om 10 uur heb ik al de volgende meeting, dus ik. Ja. Okay. I will myself only be till 10 o'clock, but maybe we will be earlier. But we will see. What does Wallach 20 mean? That means 8 p.m. local ah, time. Good. We have the 24 hours in Europe or in. Yeah, well, we do it here also. All right, all right. Yeah. So that's our local time. Can you read it again, John? Tien tig uur. Let me do myself coffee and come back. Okay. Ik hoop dat de Nederlandse groep blijft komen. Want Paulus die gaat eventueel niet erbij zijn. Ja. Hij was moe. Maar goed, misschien is hij alweer opgeknapt door zijn prachtige cups. Ja. En jij?
Ja, ja, ik ben er. Door jouw prachtige cups. Ah ja, oké. Okay. Ja. Ah, kijk Patrick. Dag Patrick, welkom. Dag Patrick. Ik zie hem nog niet. Nou, we zijn weer een internationale groep. We are again an international group. It's very encouraging. We're one nation. Yes, we are. Yes. Almost wireless communication already, but not yet. I've been transmitting wirelessly for over 30 years now. I see. How did you do that? I've got a broadcasting station. Hello, Skywalker. Hello. Hello. You had a question today that was half answered. You talk to me? Yeah. Ah, hi. Question. I have many questions in my life. Okay. Who doesn't? My first question is, I need 5 minutes for my good questions. It's okay, also bad questions. Here we have an opportunity. it's not a good bad question, but needed. Hallo, goedenavond iedereen. Goedenavond. Patrick. Hi, good evening everybody. Goedenavond. Nice. You can German? Yes. Ja, ja. Cool, je kunt wirklich Deutsch, ja? Ja, ja, we kunnen Nederlands spreken, maar er zijn al zoveel internationaal, dus we gaan het combineren met Engels. Super, super. I love it. But where do you are from? I'm from really from Poland, and I live in German many years, and I can many languages. Okay. English is a little bit. I learning from my English learning from Rick and from Kesha. I translating and little bit from Sandor. All right, yeah, that was a good one. Yes, Sandor is cool. Yes. With Sandor, many talking and many things. Okay. Yeah. And you all long time by foundation? In foundation? Some of them very long time,
Me also, yes. Okay. I'm four years. Okay. 4 years. Okay. 4 or 5 years. Okay. I'm 8 years. And I have... think Pim and Patrick are even longer. And then I'm from to end 2016, so about 4 years now, I think. Oh, I see. I see. Pim is longer, I think. A 2015. One year. Before. I'm longest. 2012, I heard Mr. Cash personally speak 2 times on a workshop. And I was immediately, I understood this is special. Fried, zullen we starten met de video? De intro? Of... Ik zou kijken of ik deze keer wel mogelijkheid heb. Vorige keer kon ik niet meer terugkomen met het scherm. Dus, dus ik moet even kijken hoe ik het kan. Of anders kan ik een share screen doen en dan, spelen de video af. Doe jij dat maar. Ja. Dan maak ik jou co-host. Ja. Ja. Goed. You are come from Holland? I come from Switzerland initially, and I'm living since 40 years in Holland, in the Netherlands. Okay. Switzerland. I in Holland 1983, 84, 85, yeah. In Holland, yeah, Holland is a nice place. Okay. I like Maastricht. I like this water canal. Uh-huh. Canal water, and families is very nice. I bring the Holland family, a dog. It's a white dog from the mountains. The Holland family like this dog. This dog in 84, 85 is all close. The dog, I don't know what I say. Drive kilometers to Holland and bringing the dog, and it's a wonderful dog. It's whitish, as a white, and the big one, and it's very nice the place what he this live in this place in Holland. I drive bike my first time BMX. My first time I drive in Holland BMX. I see. Yes. Yeah, it's very nice. It's Holland a sport bike. Yes. In this time in Holland, I have a picture from Käse. Yeah. Cheese, and I have all the. T-shirt and this Holland sweatshirt and boots. Huh. You know the cheese dogs clocks. Clocks, you know, and he the clocks, the shoes, yeah, the wooden shoes. Yeah, the shoes, the hat, and all. This one, I have it, and you take a picture from me. I like it. This picture from Holland in 83 is very nice. Okay. Yeah, very beautiful. Oh.
Okay, we're gonna start intro video for today. Yeah. Thank you.
beautiful intro. Where is the twin cups? I see cup one and cup two. Twin cups is not cup one, cup one. There was twin cups was the same cup and across each other. So there's not much anymore about twin cups anymore, but it didn't need any battery. I know, but for me, at least, twin cups, it's a cup one plus cup one. Yes. I see in this video, beautiful video, by the way, I see twin cups, but it's cup one and cup two. This is cup of men. But it's not important. It's just notice this point. I think there are three drawings, which is cup one, cup two, and the twin cups, and not the cup of man. But I did the drawing, so I know it. It's cup one and then across. Fried, wij hebben niet het startbeeld van de Keshe Foundation. Dan moet, denk ik, want we zijn nu nog in de ding van... Rita, jij moet nu terug een share screen doen en dan hebben we... Moet ik weer share screen doen? Ja, uw scherm moet er terug op komen. Oké. Zal ik kijken of het deze keer wel lukt? Ja. Ja. Yes. Dat is okay. Goed. For because it's about one question. I make the question and now the other is giving the answer because all of us learning. Yes. And who was the driver? I'm not a pilot. No. We don't have video. In the video, who is driving this? It's Fried on his carpet. Yeah. No, that's four. But he's often also here. But it's very beautiful, isn't it? Yeah. Remind me of a lot of things. Yeah. He did introduce probably the suits with the GANs. With this video, you make example for the others for making the same. Putting together picture by picture and making a little video. And thank you. For 4 years of teaching or 5 years of teaching in that video. I think Patrick did the video, so that's a very beautiful video, yes. Thank you, Patrick. That's beautiful. You're welcome, Jalal. Now that's a video from the last 4 or 5 years. I think that pictures maybe that was from before, but most pictures were from 2017, I think. And then Pim had a lot of pictures in it. It's a mixture of the Belgium and the Holland Dutch group. It was our presentation of the Universal Council. Dutch. Yeah. Part of our presentation. Het was onze bijdrage voor de Nederlandse Universal Council. Wunderschön. Ik heb een vraag aan Mark Mystic. Jij hebt de boeken, hè?
Ja, dag allemaal. Ja, dag Pim. Inderdaad, oh, ik heb de drie boeken, ja. Oh! Kunnen we studiewerk maken? Dat lijkt me nogal een uitgebreid werk. Daar zal ik toch een keer moeten speciaal tijd voor uittrekken. Hij heeft daar heel veel riddels aangetoond, hè? Ja. Ja. Dat de foto's die op elkaar gezet kunnen worden. En dan ook een aantal teksten. Het schijnt dat er een digitale versie van bestaat. Van ja. De boeken. Ja, ja. Want ik kan toch moeilijk van al die bladeren een foto gaan maken. Ja. Er bestaat een Kindle versie. We are talking about Mr. Keshe said this morning for us this morning about the books that they are related to each other, especially the pictures and some texts. So that's what we are talking about. I'm first book. I have finished and Creating of Light, the book, in the middle. It's very beautiful and is a little bit understanding is must more inspiration in the book. It's very nice and it's a little bit difficult for me. I cannot so good English, but it's okay. I have a little bit creation. I have two pics for you. I create a flower, and this flower is on the beton. I give a pic with this. Would you like that I make a co-host and you can share the screen? No problem. I give it. Well, wait a minute, please. Yeah. It's wonderful. Share. Can you see my pic? Yes. This is flower comes from the underground. I give it plasma water. You see? Oh. This is the first time I see it's growing, and it's beautiful. Oh. Yes, yes. There are many colors. And he live on this small this is beton. I don't know what is in English. Trottoir? The stone. He live on the stone. On the concrete. You see? Yeah. This small. Yes. It's crazy. Yeah. It's a wonderful flower coming out. You see? Is that the same flower in the earlier stage? The second picture?
Or is it another? This is early stage. Yes. Okay. Okay. This is coming out. Oh. He going a little bit down. Is the sun is too much, and I give a plasma water a little bit, and next day it's flower go in sunshine, and I look. This is so beautiful, open. Yeah. And my heart open, and the flower is open. And did your neighborhood see it also? Yes, my neighborhood. It's not seeing, but I say, go look for this flower. This flower is on the balcony, and he come and make it the pictures. And he said to me, oh, wow, to me come also black beans. I have some black beans, a little bit black and blue beans. I have picture, I can later put it on. The beans is so wonderful. This is, he live in old things is in German, it's not so many from these beans. Ah, huh? This special beans is okay. this okay. one, and I have our own video from this bean. It's big beans, and he come not to me, not going to the neighborhood, no to me coming too. I have two beans, and he bring me propolis. You know propolis? Yeah. And I buy it so tiny houses for his, and I waiting. He comes to my tiny houses. Oh. Yes. Heel mooi, heel mooi. Dank je wel. Thank you. I look at for the pics from the beans. I come later back. Welcome our new guests. So. You are an international community, I think. This video you posted in the Facebook page. For knowing to others from the Netherlands, Dutch, and your country, for joining from the meetings, for knowing the technology. What do you mean? I don't understand. You posted this meeting. Or from the YouTube. On the Telegram. Yes, I see. To the other people for joining us. Yeah. Because I see few people from Dutch. Yeah. Today day by day it's growing. It's growing day by day. Yes, yes, yes. We are now starting with workshops also, so there will be more people.
Alice, are you reading my mind? Hello, I'm here from Dutch language. Thank you. Yes, thank you for showing up. And Fazile and Yola, from where are you? Vasile Bulgaria is also from Romania, and Yola, I don't know. Okay, okay. Welcome. Patrick, wil jij de workshop iets laten zien of zou ik het proberen? In welke tijd? Ik heb notities gemaakt, maar ik moet even naar een andere computer. Heb je zelf een idee wat we zouden kunnen laten zien? Bedoel je van de workshop van vandaag? Of van vandaag, ja. Of misschien dat we iets kunnen afspreken, dat we elke keer een klein beetje in het Nederlands... we vertalen het gewoon. Ja. Ik ben aan het denken van misschien een dat het nodig is om een introductie te doen van... Voor mensen die in de toekomst naar deze video's kijken, dat ze ja. een idee hebben van wat de Keshe Foundation is. Ja. Maar dat zouden we dan gezamenlijk moeten bespreken, welke video dat we misschien kunnen vertalen. Mm-hmm. Mm-hmm. Pim, had jij nog iets in gedachten van... Van hoe we dat kunnen aanpakken? Wel, ik heb daar eigenlijk ook zitten over nadenken. Van op dit moment zijn er weinig mensen die instappen. Dus als we nu video's tonen met introducties, dan tonen we dat aan allemaal mensen die eigenlijk al toch een beetje verdiept zijn... Of dat toch proberen in de materie. En dan dacht ik van, we kunnen misschien afwachten tot we mensen bijkrijgen die nieuw zijn. En dan aan die mensen vragen, waar heb je nu het meeste nood aan? En dan proberen zo snel mogelijk daarin te voorzien. Ja. En ook de van de workshops die we dan doen... van dan toch opnames te doen van als we de cup 1 en 2 zouden tonen ja. hoe ze te maken. De opnames die zijn er sowieso, hè, want ja. deze Zooms komen allemaal op YouTube terecht. Dus we kunnen ja. we zouden dus eventueel kunnen verwijzen in, op die datum is de One Cup on Live. Of hetzelfde. Ja, ja. En dan misschien een bestaand filmpje van Nanocoating die al getoond is vanuit Foundation daarna zetten, dat ze weten allee, dat dat gelinkt is, dat zij dat zij een beetje het pad in het bos vinden, zodanig dat wij hen kunnen begeleiden in de nood die ze dan hebben. Omdat als we nu ja, we kunnen natuurlijk teachings erop zetten, want het wordt natuurlijk op YouTube gezet. Dat is iets wat we misschien samen moeten overleggen. Ik vind het een beetje jammer dat Ad en Marianne minder aanwezig zijn, sedert dat de groep meer Engelstalige mensen bevat. Dus we moeten daar ook weer naar kijken, dat we toch de mensen die Nederlands spreken niet verliezen. In deze, het is een Nederlandse groep, dus denk ik dat het
hoofdzakelijk Nederlands moet zijn. Ja, of toch, ik had toch gedacht van een, bijvoorbeeld het eerste deel van de Zoom volledig te wijten aan een, ik zou zeggen een half uur of zo teaching in het Nederlands. En dan daarna kunnen we eventueel interactie hebben met de Engelstaligen in deze groep. Ja, absoluut. Ja, absoluut. En kijk, Nederland is toch, en België is toch helemaal Engels georiënteerd. Dus we kunnen altijd alle twee talen bij alles doen. Ja. Mark, had jij nog iets, een idee van hoe we dit best kunnen aanpakken? Niet direct, Patrick. Mm-hmm. Maar zoals gezegd, we moeten er eens over beraadslagen, zeker? Ja, misschien kunnen we eens iets afspreken van dat we, ja, van in het begin eigenlijk al... Want dit zijn eigenlijk de eerste opnames in het Nederlands, hè, die zullen getoond worden op YouTube. Ja. Ja, het was ooit heel lang geleden was het er wel, maar dat is heel kort geweest. Vanuit Richard. Ja, maar het zal toch belangrijk worden, denk ik, van zeker en vast de Cups of Life proberen uit te leggen in deze meetings. Ja. And I understand that Mr. Keshe announced that maybe next week there will be international publicity on a big scale. So then we have to be prepared that a lot of people will look up what is on internet. Dus vandaag heeft Mr. Keshe aangekondigd dat volgende week dinsdag of donderdag, of in elk geval volgende week al, denkt hij dat er internationaal heel veel aandacht gaat besteed worden aan Keshe technologie. Dus dan hebben we ons proberen een beetje voor te bereiden. Het kan natuurlijk ook altijd interessant zijn om een stukje uit de teaching, we staan nu met het terugblik 343 Knowledge Seekers Workshop, van ja, misschien toch stukjes die op vraag van iemand, die misschien minder goed begrepen worden, toch in de Engelse taal, dan toch voor een stuk in het Nederlands vertaald worden. Want er zijn toch wel veel Belgen die niet vlot de Engelse taal. Ik heb veel vrienden die dat niet begrepen. Ja. Oké. Zulke teachings, begrijp je? Ja. Het is maar een idee. Ja, we zijn aan het brainstormen. Zeker. Heel goed idee. Ja. En misschien ook de Universal Council werkt met rubrieken. Dat we bijvoorbeeld zeggen, als we een tijdspanne van 2 uur hebben, dat we een aantal rubrieken hebben, een stukje over de workshop van de dag zelf, want dat is wel leuk. En dan misschien ook een stukje van in het begin, of een stukje gerelateerd inderdaad aan cup 1 en 2. Ja. En dan kunnen we natuurlijk ook beroep doen op de plasma understanding, de plasma technology, want die zijn korter. En daar kunnen we ook stukjes uithalen die dan op dat moment wel heel interessant zijn om te vertalen. Want die eerste is, kan je in het Nederlands volgen, maar al de andere niet meer. Ik heb er nu al een paar bekeken. En die eerste heb ik in het Nederlands kunnen, automatische vertaling. Ah ja. Maar vanaf de tweede was het niet meer mogelijk, was het enkel Engelse ondertiteling. En er staan heel veel dingen in die niet kloppen.
Ja, ja. Die vertalingen zijn niet nagezien door de vertalers. Ja, dus als die vertaling dan naar het Nederlands vertaald wordt, dan wordt het wel helemaal zo hilarisch, ja. Ja. Zou het eigenlijk beter zijn van een Nederlandse stem op die stukjes te zetten, op die video? Ja, of het gewoon live doen in de, nu in die avondsessie. Ja. En als iemand een woord niet vindt, gaat er wel iemand anders het weten, hè? Dat elke stukje voorbereiden, denk ik dat toch moet doen zijn, omdat... Ja. Want dat vraagt heel veel, dat neemt heel veel tijd in beslag. En dit platform is echt om het te brengen, hè, naar de Nederlandstalige mensen. Ja, natuurlijk. Ja. Ja. Mm-hmm. En dat waarschijnlijk wel haalbaar is. En ieder op zijn territorium, zou ik zeggen. De ene is meer onderlegd in het supertechnische, en de andere is dan meer onderlegd in het voelen. En daar geraken we wel samen. Allee, dat er ook een beetje variatie zit in wie er brengt en spreekt. Hey, de Universal Council doet dat ook. Hey. Ze werken met een aantal rubrieken. Ja. En dat spreekt wel aan, vind ik, omdat er een beetje variatie in zit. Mm-hmm. En dat je weet, ja, als je niet interesseert, dan... Ja, ja. Dan kan je beslissen wat je daarmee doet. Of, een klein beetje structuur. Ja, dan moeten we misschien toch een keer overleggen wat we belangrijk vinden dat erin komt. Hè. Mm-hmm. Ja. So, we are talking about how we could continue with this workshop. It's first time since long that they will be on public and right away on YouTube also, so that we, in the first part, we introduce something in Dutch, like One Cup, One Life, either live or that we do a recording first, and then we always try to do as well Dutch as also English to a certain extent. So that's what we are now preparing for one of the next workshops. And we want to have a review of the workshop from the morning, from the earlier from that day. Thank you. Hebben we al iets voorbereid? Nog niet, denk ik. Marianne zou een filmpje inspreken, maar... Wat ik eventueel... Dat zou nog niet gelukt zijn. Wel zal kunnen sharen is de open brieven in het Nederlands. Misschien dat die eventueel. Ja, kan dat lijkt me helemaal. In deze Zoom dan. Ja. Uh-huh. Ja. Ik ga hem even. So, Patrick is going to share the open letter in Dutch. So that people who will find this video can learn about the open letter, which was from the Universal Council on 5th of June already about Corona. Kunnen jullie hem zien? Ja. Ja, heel goed. Zal ik hem voorlezen of jij hem? Of? Nee, doe maar. Jij hebt hem... Je hebt het al mooi gedaan. Dat is, je bent echt... En je kan hem eventueel nog groter, want als mensen op de mobiel zijn, dan kunnen ze niet zien. Ja.
Heel goed. Dus dit is de open brief van de One Nation, One Planet, One Race. Aan overheden over de gehele wereld. Oplossingen voor de uitroeiing van COVID-19 zijn nu beschikbaar. Uwe excellenties en eerbare presidenten, minister-presidenten, ministers van volksgezondheid, wij, de Universele Raad, brengen alle mensen en regeringen van de wereld het onderstaande aanbod van oplossing voor COVID-19. De oprichter en directeur van de Keshe Foundation, Meran Tavakoli Keshe, heeft publiekelijk de overheden over de hele wereld de benodigde oplossingen voor uitroeiing van het COVID-19 aangeboden. Hij maakte het aanbod internationaal bekend op donderdag 4 juni 2020. De aangeboden technologische oplossingen voor uitroeiing van COVID-19 zijn gebaseerd op de nieuw ontdekte plasmawetenschap, bekend als de Keshe-GANS, gas- en nano-solid-state technologie, die ontwikkeld door de Iraanse nucleair ingenieur M.T. Keshe. De technologie wordt vrij aangeboden aan alle naties in ruil voor vrede. De nieuwe plasmatechnologie maakt gebruik van natuurlijke producten en kan worden gebruikt voor detectie, preventie, conversie van het COVID-19 en milieusanering. Met deze technologie zijn de kosten om een leven te redden minder dan 10 US dollars of euro. Bij aanvaarding van dit aanbod door overheden kan de technologie worden bevestigd tussen de toonaangevende universiteiten van twee landen en op hun overeenkomsten van het bewijs van de gegevens kunnen de onderhandelingen van de nationale leiders worden voltooid. De effectiviteit van de Keshe-GANS-technologie tegen COVID-19 en andere virussen werd onlangs gedemonstreerd in Iran en wacht op publicatie in een internationaal gerenommeerd medisch wetenschappelijk tijdschrift. Details van deze publicatie zijn beschikbaar bij de Keshe Foundation. De nieuw ontdekte Keshe-GANS-technologie is ongeveer 60 dagen geleden door de Iraanse gezondheidsinstanties bekendgemaakt op nationale televisie. Met behulp van deze technologie hebben Iraniërs vervolgens de volledige noodvleugel van het Mahalat stadsziekenhuis, dat vol zat met COVID-19 geïnfecteerde patiënten, genezen. Het ziekenhuis heeft met behulp van de technologie meer dan 100 geïnfecteerde en in thuisquarantaine gehouden mensen binnen 14 dagen genezen. De stad Mahalat heeft een bevolking van 50.000 inwoners en is gedesinfecteerd met de GANS-technologie en is nu meer dan 50 dagen vrij van COVID-19. Voordat ingegrepen werd met de nieuwe GANS-technologie, had het ziekenhuis 1 tot 2 COVID-19 sterfgevallen per dag. Sinds de toepassing van de GANS-technologie zijn er geen nieuwe COVID-19-infecties en geen nieuwe COVID-19-sterfgevallen meer in deze stad. De bevestiging van uitroeiing van het COVID-19 door gebruik te maken van de Keshe-GANS-plasmatechnologie in de stad Mahalat is bekendgemaakt door officiële instanties op de Iraanse nationale televisie, het programma Anarestan. In april 2020 door professor Zandeh Dal, docent en lid van de Nationale Defensie Universiteit. Voor meer informatie kunt u contact opnemen met info@keshe.foundation. Namens de Universele Raad, Dr. Gatoua.
Welkom, Mr. Kish. Welkom, Ad. Thank you very much. Just here to listen. And if there's any question to ask, if we can answer any questions. Hi, Mr. Cash, good evening, Patrick. We were just before this reading of this open letter discussing how we best can start with teachings in Dutch, because this is the first recordings of the Zooms, I think, and the first publication of it. So now we have to think how we best start with it. We have to start maybe from the beginning and do an introduction. When, I don't know if some of you maybe go back to the time when we used to give talks on a regular basis, once or twice a month in Holland. If you organize that kind of meeting, I'm prepared to drive to Holland to this meeting. Oh, that is... If you remember, we used to do a lot. I used to do a couple of trips a month to Holland. I was twice in 2012 with listening to you. That's why I learned about you. I used to give talk in... Heemstede. Heemstede, yes. If you organize such a meeting for the Dutch, I'll come very with the pleasure. That is very good news. But try to find people who can do something, probably in another place, but we will see. Yeah, because what's her name? My secretary from Holland. I know her. If you organize any kind of meeting in Holland, I don't mind to attend. It'll be nice to go back home in a way. Yes, that would certainly be nice. Thank you very much. No, there's a conference. It's just, you know, used to be gathering of 50 people, 60 people, that kind of meeting. Yeah. What was her name? Desiree Bok. Desiree. Yeah. Desiree. Yeah, she has a very nice community center with her husband. Yes, I know. Speak to her if she organizes it. Because I used to go there a couple of times. If they want to do, we can boost the teaching in Holland back to what it used to be. Oh, that would be absolutely wonderful. Hebrew. I gave a couple of lectures in Hebrew. Hebrew group. I don't know that one. There are usually about a few hundred of them. Niburu, yeah. Yeah. Niburu groups, they have a good auditorium. Yeah. Maybe Art knows about it. Anyway, if you organize it, I don't mind if I have an advance notice with it. We'll try to make it. I will do my best. Thank you very, very much. You're welcome.
As long as I can go for a Chinese in Holland, I do anything. Okay. Good at you. An excuse for a food. We will. We had in our workshop, we went to an Iranese restaurant close by, to an Iranese. Anyway, it's a good place to get together. If you organize something, let me know. If we have time in advance, if we can organize time. I don't mind to come to a couple of teachings in one, a couple of days following each other while we are there. I love Holland. It's been deep rooted with us. And if you can do it, even as a teaching, weekend teaching, I can come in and join. Yes, we will find out what is possible. Yep, see what they can do, keep in touch. Yes. And if you announce it in the Dutch circulation and see what it is and it can be done, let me know and we organize it. Any questions? Can I ask a question, Mr. Cash? Yes. Good evening, Mr. Cash. I didn't know you understand Dutch. I have a German passport. I lived in Germany 14 years. So that's why I am international. I didn't know that. Mr. Cash, you said this one with the mono structure is occupied my thinking. Is there a star which is not mono? What do you mean? You said the stars is mono. And our sun also is a mono. Yes. Is there stars is not mono? Yes. Is that the black hole? No. There are stars who have a composite materials, which one changes to the other. They never stay the same. If you have a hydrogen, even though you have a hydrogen as a base, but you have a H3 and a deuterium as a conductor. And there's many, the very, very large stars are not mono, they're composite. From the light of the sun, you can say if it's a mono or it's what you call composite plasma. The original uranium reactors were composite with the same result. Can we understand from that when it is mono that in a way it's a more giver than taker? No. You see the problem with or the principle behind every star is the power of its and what we call expansion. The size of a star is dictated by the gravitational field, which is much weaker than magnetical field that allows the expansion to the size. Doesn't go by the volume. And there are other factors in it. I think when you will see the enhancement unit, you will feel it.
very small reactors, but extremely powerful. Extremely powerful. Even though you might not feel it, but it reaches where it has to. You are using the construction. Same, you are using the same principle of that, yeah? We are using principle as the universal systems. I never teach it as part of the technology we don't teach. It's the same as I said, how we transferred in a very simple way the essence of peace and love through the head of the Keshe Foundation to every reactor. Yes, this comes with the understanding. There is number of hidden technologies which will never be disclosed. Okay. Man is not ready for it. Okay, there is another question. Woman is XX and the female is XX and the male is XY. These are all man-made. I don't know how many X's and how many Y's. Okay, this is what I want you to say. Okay. There's also a hidden number I came across in one of the professors teaching that 19, 11, and 7. This is hidden in Quran, and in a way, when he put it in the mathematical way, it gives the speed of light and so many things. And if you take 19, 11, and 7, what do you get? 36 is total 9. 9 is a completion figure. Thirty-seven. You got the completions figure. You should go back to 1. But when you have what you call 11 and 7, you have 18 and 9. 9 and 19 have always been holy numbers in many, many religions. Yeah, you speak about it. That's why I brought this number. Yeah. So then 1 and 0 play the same, beginning and the end. 37 is 1. Then you have then the number 36. These numbers have been played with for centuries. It's like in Quran when you say 40 years, the patience of the God is 40 years, because 40 was considered as a very large number. It's considered more or less in Quran as infinity, which means the punishment of the man can last generations. Because in olden days, to live 40 years was a long, long time due to all the diseases and everything else. And so they said, no, used to live a very old man, because living 50 years was unimaginable. Yes, I heard. Thank you, Mr. Keshe. If you look at number 19, and 9, which is a combination of 7 and 11, and then look at the 36, which is 9, and 37, which is beginning as 1. Yeah, that's I remembered when in one plant, one nation, you put these figures. If you take this page and that line, you'll find something.
And this is the same thing. This figures, you cannot find it like this. It's only when you look how many pages and how many numbers and in which line is it. And then you figure this numbers. If you listen to the Tuesday teaching, clearly with the number, what they call with the page reference and picture reference I gave, you can start unraveling a lot of secrets. Unfortunately, I don't have the books. I ordered it long time ago. All the books will go out next week. All the books is ordered printed today. And we waited to solve the problem with thousands of books which are in Belgium. We couldn't get it done. All the books were through today. So the backlogs of hard copies we receive, I think, on Monday, Tuesday. Mm-hmm. And we'll start be dispatching next week out. If you come to the conference, to the exhibition, they'll be there, you can collect it. If not next week, the week after, because next week we have the exhibition. You'll be not very sick, because busy with the exhibition. Hope I can do it. The whole of Keshe Foundation team is in the headquarters, head office. We just yet to complete to see everything. We'll go through smoothly next week. What do you expect, Mr. Keshe? What do you mean? How it will be? We don't know. We don't expect. Our expectation is not what we expect. It's principle of showing the technology. I know what is going to happen and how it will happen, but we have to see what the physicality brings and how the situation will turn up. We wish it all the success. Well, we'll see. In so many ways, it's to show the technology to those who have been waiting for it. And through it, we'll see. Mr. Keshe, in China, you made a reference to changing the plates every 2 days. Why would plates, or what system was that in, or why would plates have to be changed every 2 days? Do they wear out? In China, we have a factory, and the factory produces large quantity of GANSes in a very different way. And for that purpose, the people who run the factory continuously every 2 days change plates. It's something they do. Don't forget this. We have a target. That's why we set the factory up. It's a very simple, very, very effective way to produce. And more or less two workers run the factory. Okay, it's not the way we're producing. No, but they replace the plates every 2 days. We are very soon, I think maybe next 4 or 5 weeks, you will see a new nano coating unit will be offered by the Keshe Foundation, which is it's very much like a washing machine, small version of washing machine. You just put the plates in, 24 hours, 48 hours later, you open the machine, everything is done for you and you got your plates. You don't need to do anything. The Keshe Foundation team in China is working on it. It's a beautiful system. This way, that's how they do it in China. They can, but it's the way they decided they work.
Okay, thank you. Voor de Nederlands sprekende, kunnen we even een samenvatting geven van wat we gehoord hebben? Ja, doe maar. Ja, Mr. Cash heeft net nu gezegd van dat er een nieuwe unit gaat komen voor nanocoating. En dat in een paar weken op de markt komt. En dat dan binnen 24 tot 48 uur gewoon alles, zoals in een kleine wasmachine, dat nanocoating, dat proces uitgevoerd wordt. Dat is natuurlijk heel mooi. Want dat denk ik is heel interessant voor veel mensen. Dus kan jij nog wat over de andere thema's zeggen, Patrick of Pim of Art of Mark? If there are no other questions, I say good night and thank you very much. Let me know if you need any support in any shape or form, I'll try to support. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Bye-bye. Thank you. Goodbye. Goodbye. Bye-bye. Wauw. Wow. Wilfried, werk aan de winkel. Ja. Heel mooi. Oh. Nou, dat is dus, dat kunnen we ook wel even zeggen bij de vertaling in het Nederlands. Dat Mr. Cash heeft aangekondigd dat hij weer wil in Nederland workshops geven, zoals toen in Heemstede. En dat hij bereid is om te komen als we daar wat voor organiseren. Dus dat zullen we zeker gaan proberen. En dat wordt dan aangekondigd via de workshop. Dat is dat. Daar kijk ik heel erg naar uit. Is er iemand die naar Oostenrijk gaat? Is een man going to Austria in september? Yeah, probably Christian. Does it work out that you are in Austria, Christian? Oh.
Yeah, you might. Okay. Hello. Yes, hello, Christian. Yeah. Hello. I will be in Austria, perhaps, but I didn't receive till now no notification. But you must be there. I think I will be there at Friday or Sunday. Okay. Okay. Yes. Someone else will be there also? Not yet. From my side, I'm trying my best. Hello, I'm B back. I have the picture from the bean. Okay. You like to see? Yes, I think so. Otherwise, Christian just asked if someone else will be in Austria, so that maybe someone else says, yes, I will be there. Okay. Wait a minute. 1 second. Mm-hmm. It's very cute. Okay. All right. And finish. Okay. This is the black blue bean. Mm. You have a blue angel wings, yes, genau. It's okay, this is not so good. Next. Oh, this is beautiful. This wow. Is big. This is so big. When he come, he have a special sound. I think it's, oh my God. And he come in two beans, in partner. I think it's one is girl and another one is a man. And this beans live in old holz. Wood in old wood. He live in old wood. Hmm. And he come to me when I prepare my flowers with the Gans waters. Very big. He's a little shiny blue. Yeah, it's very beautiful, very beautiful. Yeah, I don't know. He come to me so 2 years, 3 years. I don't know. This bean lives here. I not see so big beans and not in the black and blue. Oh. That's another one. This is another one, yes.
Okay, thank you. Beautiful, thank you very much. Thank you very much, Fred, for this beautiful moment. Thank you too. Zullen we nog een stukje van de workshop kijken? Dat we even stoppen tussendoor en in Nederlands. Ja. Talen. Goed idee. Heeft iemand het klaar? Ik moet even kijken waar ik mijn notities heb. Ja, 055 heb ik iets van toen Mr. Cash over het licht en de ziel had. Dat vond ik heel mooi. Ik zou even kijken of ik hem kan voorbereiden. Oh, heb ik nou mijn screen? Yes. Is nou een wit ding. Dan moet ik even kijken dat ik dat anders organiseer. Kan eventueel iemand anders even een screen sharen voordat ik dat klaar heb? Want ik denk dat het dan gewoon te zien is wat ik doe. Ik denk dat je eerst moet stoppen met share screen, Fred, en dan terug een nieuwe share screen doen met... Ja, weet je, als ik stop, dan komt iedereen met zijn camera erop. Dan krijgen we dat. Dus ik moet blijven screensharen, anders komen wij allemaal met de camera erop. De camera staat niet aan, ik ben niemand, nee. Nee, maar dan komen allemaal die kleine plaatjes met de namen. Dus ik moet in de screen blijven. Maar als ik zelf ga opzoeken, dan komt dat dus. Oh, jij hebt nu ook... Ja, precies. Ja, heel goed. Oké. Dan moet je even nog geluid... Voordat je shared, moet je zeggen geluid aan. Ja, Pim is aan het share screen doen. Pim, je moet even het geluid opzetten. Voordat je shared, voordat je de beeldscherm deelt, heb je de mogelijkheid geluid aan. Dat moet je aanzetten. Je moet dus even weer teruggaan.
Even stoppen met share screen. Stop share screen. En dan terug share screen doen, maar dan zie je onderaan het schermpje iets dat je moet aanvinken voor het geluid. Als je het nu terug in share screen doet, dan in dat vakje, daar zie je ergens audio aan de andere kant van het schermpje. Ja, en dat moet je aanvinken. Gaat het lukken? Oké. Ja. Oh, het was misschien een pauze. Er is nog geen geluid, Pim. Maar het kan zijn, hij houdt af en toe een lange pauze. You sharing from computer or from telefoon, from cell phone? Zou ik even weer de mijn screen doen totdat je... Ja, oké. Goed. Ja, ik snap nu waarom Rick zoveel dingen heeft, zoveel beeldschermen open. Dan kan je dus... op die manier switchen. Maar dan moet het allemaal voorbereid. Dus dat zou ik volgende keer doen. Ja, maar ik heb naar dat filmpje gekeken hoe je met Zoom moet werken, maar dat leggen ze niet uit in dat filmpje. Ik heb veel andere dingen geleerd, maar okay. Over het geluid hebben ze het gewoon niet. Nee. Dus ik weet niet waar dat ik dat moet veranderen. Anders zal ik een share screen doen, Pim. Ja, absoluut. Ik weet niet op welke tijdlijn moet ik beginnen. Het was aan... 55 komt. Ja, 55. Kan misschien 54, want soms is het interessant om nog even de aanloop tot iets te zien. Even kijken. Als het lukt. Time to come in the interaction of their souls. En horen jullie het? Ja, ja, dat is goed. Maar je kan nog net een klein beetje ervoor. Ja, 54 of zo. Ja. You understand the totality. Mankind needs time to mature. It's like a wine. We have just brought the pot and the grapes. How sweet it will come, what texture will have, what sense of emotion will create when the man drinks it, depends on the man and his soul.
as each man will taste even stoppen dat we stukje vertalen? Different emotion from... Dus hier gaat het eigenlijk over de zieletoren, waarin meneer Keshe met deze foto heel mooi aantoont het licht die in de cups te zien is. En dat het over de emotie gaat en de interactie van jij met de toren. Als ik kan een beetje kortere stukjes geven, is dat iets makkelijker om dan het juist weer te geven. Okay? Ja, een beetje. Ja, hij vergeleek met een wijn dat die rijpt en dat die op een bepaalde manier smaakt. Dus hij had daar een analogie. Same cup. The two pillars of the Keshe Foundation, the two ladies, will enlighten mankind in time to come in the interaction of their souls. And you receive more knowledge. De twee vrouwen die aan het hoofd staan van de Keshe Foundation, we zullen met de tijd vanuit de ziel de teachings naar ons brengen. Vul gerust aan als ik dingen niet zo juist zou vertalen. Nee, heel goed. As I said, I'm stepping down. Meneer Keshe zal op 21 maart 21 een stap achteruit zetten, zodat die twee vrouwen de leiding overnemen. My soul take over to teach. And as the soul of zijn ziel neemt over. Het onderwijs zal vanuit zijn ziel overgenomen worden, ja. Of the Keshe Foundation will distribute that knowledge amongst men, that they be cared for. Dus het is belangrijk dat er zorg is rond deze kennis voor de mensen. Is caring of the mother for the child. Het is zoals de zorg. And the universe. And it's the responsibility of human race to develop itself. En het is de verantwoordelijkheid van de mensen zelf om ervoor te zorgen dat ze zich ontwikkelen. En hij geeft de analogie van de moeder die zorgt voor haar kind. En dat de mensen het zelf gaan moeten ontwikkelen. Well, that's your knowledge of the universe. Not me get a cup, me get a box. Niet een magere cup of een magere doos, maar het weten van het universum. Dus het is alleen een opstap voor dat grote wat we aan het doen zijn, maar het is wel een leuke opstap in de materie.
try to extend the knowledge to the point of understanding. Probeer de kennis te delen op het punt van het begrijpen. I taught you about the soul of the vertical, horizontal, solid, the liquid and gas. Now, today's teaching, if you understood, I taught you the soul of the light. I had het afgelopen paar workshops over de vijfstekker van de ziel, van de vloeistoffen, van de gas, van de aarde en van de gravitatie, inertia. Wat is inertia in het Nederlands? Inertie. En nu gaat hij het hebben over de ziel van het licht. The essence of your creation, the essence of your communication, the essence of the existence in the universe. De essentie van de creatie. De essentie van het licht, als ik het goed heb. De essentie van de creatie in het universum, ja. When the ray of the sun becomes a light in the interaction with the field of the earth, creates life. Wanneer de straal van de zon een interactie aangaat met de aarde, wordt leven gecreëerd. It has to have a soul. Otherwise, het moet wel een ziel hebben. Now you understand. Today's teaching is understanding the soul of the light, the essence of the creation and the soul of my child to be understood by humanity and the rest of the universe. En het gaat het dus erom om te begrijpen de ziel van dat kind, de creatie die we gedaan hebben. En dat, misschien interpreteer ik dat nu, maar dat leidt ons voor het begrijpen van het universum. Is dat een beetje wat hij gezegd heeft? You have to understand the simplicity of the completion of the knowledge. And then je moet de eenvoud van deze creatie begrijpen. If you reach the soul of the light to understand even that has the soul, you have reached my soul. Als je erin slaagt de ziel van het licht te bereiken, heb je mijn ziel bereikt. Knowledge has to be felt and not understood. Kennis moet gevoeld worden, niet begrepen worden. Knowledge has to touch the beauty of the physicality. De kennis moet de schoonheid van de lichamelijkheid, de fysicaliteit raken. That with it elevates the soul of the creation of that physicality. Zodat het de ziel van de creatie verlicht
Van de schoonheid van de creatie, ja. The sun of it, the essence of it, the center of it. De zon ervan, de essentie ervan, het centrum ervan. Kern. Then you will understand how every field within the soul of the man is connected with every field in one way or another in the whole structure of the universe. Dan zal je begrijpen dat elke ziel verbonden is met elk veld van elke ziel in het universum. It's dynamic. Het is dynamisch. Krachtig. And in essence, it has a heartbeat. En in essentie heeft het een hartslag. That continuously can spread the knowledge like a beacon. Dat continu de kennis kan verspreiden als een baken. Dark in the span of the universe. Tot in het uiteinde van het universum. When you sail the oceans. Wanneer je zeilt op de oceanen. By the beacon sent by the ship, you know there is a ship. Als je die balken ziet, dan weet je dat dat een schip, dat daar schepen zijn. Als ik het goed begrijp. You're aware of its existence. Wat je niet ziet, weet je dat het er is, omdat je gewaar bent van het bestaan ervan. So the heartbeat and the soul of the man are the beacon for existence of the man in that point. Even the soul has a heartbeat. Dat zal ik nog even terug moeten horen. So others, and they manifest themselves according to the field interaction of their environment. Anderen manifesteren zichzelf in relatie tot de omgeving, velden. And the sooner we understand this, the sooner we come to accept that. Hoe sneller we het begrijpen, hoe sneller we het kunnen aanvaarden. We are within it, is within us, and part of interaction of the all creates the totality of the creation. We zijn, het is buiten ons, het is in ons, en we zijn deel van deze creatie. We zijn er eigenlijk in. Ja. Heel mooi. Mankind has been enlightened with a knowledge beyond his understanding. De mensheid is verlicht
door deze kennis buiten het begrijpen om. Mankind has been enlightened by one point. De mens is verlicht bij één punt. The understanding of the totality of the knowledge of the universe. Het begrijpen van de totaliteit van de kennis van het universum. If you are a doctor, you use it according to that with your patients. Als je een dokter bent, dan gebruik je het in relatie tot dat voor jouw patiënten. Do I need to operate where I can reach through the fields to do the same? Is er nood aan een operatie als ik het kan bereiken doorheen de velden? If you're a computer analysis, do I need a chip or do I need a microchip or do I need a system to store and communicate when freedom of totality is in front of me? Als ik een computerspecialist ben, heb ik dan die chip nodig? We cannot decipher the knowledge. Voor het begrijpen ervan en dat ik dat weten ga eruit halen. Dus het komt er vooral op neer dat iedereen het gebruikt binnen eigenlijk het specialisme dat je, waarmee je al in de wereld staat. Dus dat jouw begripsvermogen daarmee gerelateerd is. Ja. What is the lack of understanding? Ik moet helaas, ik maak iemand host en dan ik moet helaas, ik heb een volgende Zoom meeting. Patrick host. Ik maak jou host. Okay. Thank you, Lewel. Thank you very much for all the beautiful people who are present, who are present. I have to leave. Unfortunately, I have another meeting now. But I was very beautiful that Miss Keshe also showed up and that you all are here. Thank you very much. Goodbye. Bedankt, Fried. Dank u, Fried. Tot volgende keer. Tot volgende keer. Ja. Is er iemand die mij kan supporteren? In de vertaling. Misschien een klein stukje en dan... Ik zie net dat er iemand binnenkomt, denk ik. Ah, nee. Ik ga het even terug opzetten, Pim. Ja, we gaan het proberen. Mark, kan jij even mee vertalen als het nodig is? Ik zal een korte stukjes doen. Ja. In so many ways, mankind has been given every opportunity to develop itself to the level of knowledge of the universe. De mens heeft alles gekregen om naar het niveau te komen bij de kennis over het universum. The universal community. En de universele gemeenschap. And this is the point that each one of us will mature to that point according to our intelligence. En elke mens kan evolueren tot dat punt in relatie tot zijn eigen begripsvermogen.
try to understand, try to comprehend the totality. Probeer de totaliteit te begrijpen. To be strong enough not to see it as a magic, but as a power of knowledge which you have gained. That you probeer het niet te zien, niet de magie ervan te zien, maar probeer het te begrijpen. Vanuit jouw kennisvermogen. You can support other lives. Je kan andere levens ondersteunen. Or even your own, when the time comes. Zelfs je eigen leven, wanneer de tijd komt. Even within these cups, we have hidden much more knowledge. Zelfs in de cups is er heel veel kennis verborgen. Zit er veel kennis verborgen? Because you have not, and you are not used to look at the physical interaction of the fields, but you look. En dat is omdat wij niet gewoon zijn om naar de veldinteractie te kijken. At the physical dimension of the man. We kijken te veel naar de fysieke dimensie van de mens. Maybe. Maybe we have opened a new door. Misschien hebben we een nieuwe deur geopend. Maybe mankind is ready for the next elevation. Misschien is de mensheid klaar voor de volgende verlichting. Of its souls and van de ziel. This physicality. En de fysicaliteit. Maybe it's time to open a new dimension. Misschien is het tijd om een nieuwe dimensie te openen. Maybe some of you will elevate to that level. Misschien gaan enkelen zich verheffen naar dat niveau. And maybe the whole human race has reached the point of maturity. En misschien heeft de hele mensheid dit punt van maturiteit bereikt. To be able to get and to reach. Om in staat te zijn om te hebben en te bereiken. The point that creates knowledge. Het punt dat kennis creëert. And that knowledge becomes the universal knowledge. En deze kennis wordt de universele kennis. Maybe mankind has to strive to reach. Misschien moet de mensheid streven om dit te bereiken. A point of maturity. Dit punt van maturiteit. And maybe mankind needs that dimension of elevation. En misschien heeft de mensheid nood aan het level van verheffing, verlichting.
And maybe the time has come for the maturity of the soul of the man. En misschien is de tijd gekomen voor de maturiteit van de ziel van de mens. Misschien is het voldoende voor ja. Vandaag. Dan kunnen we dat de volgende keer de stukjes dan een beetje vlotter laten verlopen door wat op voorhand te beslissen welke stukjes we brengen en op voorhand iets... Ja, dat we het een beetje vlotter kunnen vertalen. Ja, ja, het is niet zo makkelijk om rechtstreeks te vertalen. Hè? Nee, het is niet makkelijk. Nee. Maar goed, als iedereen er een... zoals hij vertelt, dat je het gaat toepassen in het gebied waar je sterk in bent, in je vakgebied. Want je had het van daaruit kunnen begrijpen. Is het misschien belangrijk dat wij als Nederlandse groep uit de teaching een stukje kiezen die ons ligt. En dat er dan die persoon dat stuk brengt die hem specifiek raakt, zodat dat dan makkelijker gaat. Ja, ja. Mm-hmm. Dat is een idee. Ja. Dat we dat misschien wel even kunnen overleggen van, kijk, ik zou wel dat stukje brengen, wie brengt er een stukje? Iedereen is vrij om een stukje te geven aan mensen die het Engels niet zo goed begrijpen, want het is ook geen gemakkelijke taal. Het is geen gemakkelijke teaching. Dus. Ja. Het is wel een heel mooi stuk van dat licht. En de ziel van het licht. En ik vond ook vandaag dat hij zich toch wel eens verdiept heeft in hoe je ermee omgaat. Dat niet zozeer gaat over het voelen. Niet zozeer gaat over het begrijpen vanuit het denken, maar meer over het voelen. En door je te focussen door in communicatie te gaan, letterlijk dan gesprekken te voeren met de torens, zoals ook mijn ervaring en van Friet en van Paulus ook de vorige keer heel duidelijk op dat level lag, dus dat wel de weg is om daarmee verder aan de slag te gaan. Het is niet iets technisch die daar staat, waar je niks mee doet. Het is echt in interactie gaan. Inderdaad, kijken als je bijvoorbeeld in een bepaalde emotionele mood bent. Je bent gelukkig. Dan, hoe reageert de toren op jou? Of je bent verdrietig. Wat gebeurt er dan? Is er veldinteractie? Wat doet het veld? Verheft het jou? Verhef jij hen? Ik denk dat daar heel veel uit te leren valt. Ik ga daar in ieder geval zeker verder mee aan de slag. Binnen een paar weken ga ik ook wat meer tijd weer hebben om met mijn systemen te interageren op een dieper level. Ja. Is er nog iemand die iets wil vertellen als afsluiter? Plasmamopje,
misschien. Ik ga de video al klaarzetten voor af te sluiten. Ja, oké. Dankjewel, Patrick. Dankjewel aan alle aanwezigen. Thank you for your support with your soul. Okay. Thank you everybody for being here. We're gonna play our Dutch video to end this Zoom meeting. See you next time. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Thank you all. Bye. Yo.
Welcome, Gail. We are closing this meeting, but maybe you want to talk. Where do you come from? So we can know you. You can open your microphone and speak if you want. Okay, I think we're at the end now then. Okay, thank you. See you next time, everybody. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.